site is dan? Ik zal op de link voor onze site. Oh, oké. Ja, rij eens. Daar hebben we hem dan. De Pirate XT6. Goeiedag mensen, leuk dat je kijkt naar deze video. Vandaag zijn we bij Bliek Modelbouw om deze auto te reviewen en te testen. En dit is omdat een abonnee hierom gevraagd had. Die zou graag deze auto willen aanschaffen. Alleen wil graag van ons weten hoe die rijdt. Ik heb hier al een keer eerder een review over gedaan. Maar dit keer wil ik er ook een stukje mee rijden. Dus de review ga ik ook eventjes opnieuw van doen. Dus voor de mensen die hier nieuw zijn op dit kanaal. Ja, dit is in ieder geval de Pirate. De T2M Pirate XT6. Deze auto rijdt op 4S, 2x2S. Ja, ik ben wel benieuwd wat deze auto doet en hoe hij rijdt. Zullen we eens even gauw kijken wat er allemaal in zit. Hier is deze zender. Gewoon een beetje een standaard zendertje. Hier kun je wel wat dingen aanpassen voor je stuur in ieder geval aan te passen en je throttle trim. Dus je kunt hier ook het vermogen ook bijstellen, dus dat is ook wel fijn voor als je wat kleinere kinderen hebt. Nou is dit wel een vrij grote auto om aan kleine kinderen te geven natuurlijk, dus ja, dat zou ik zelf persoonlijk niet zo gauw doen. Maar goed, het stuurtje is voorzien van foam, vind ik persoonlijk ook altijd wel fijn. Ja, zit lekker in de handen, gewoon prima. Nou, zullen we eens de buitenkant bekijken. De buitenkant is ja, met de clips. Deze clips zitten gewoon vast aan de body, dus die kun je niet makkelijk verliezen. Mooie offroad bandjes en een stoere vleugel voorzien van een wheeliebar. En deze moeren, dat is ook altijd wel fijn. Dit is gewoon meestal niet kapot te krijgen, dus dat is wel fijn aan deze auto. De auto zelf is vrij breed, dus die zal wel goed op de weg liggen. Het is een beetje te vergelijken met een XRT of een ja, iets kleiner, zeg maar iets groter als de Sledge. Ik zal hem eens openmaken. Dan zie je al dat er een vrij grote motor op zit met een heatsink en een ventilator. Ik weet niet of ik de kV's kan zien. Ja, 2950 kV. Vrij hogere toeren. Hoger als de Traxxas Max. Max is volgens mij 2400. Dus deze maakt iets meer toeren. De ESC heeft een 120 ampère. En dan op 4S natuurlijk. Ja, hier hebben we dan een enkele stekker. Maar je krijgt ook nog een dubbele stekker bij voor de 2x2S. Enkel is natuurlijk enkel 4S. Maar hier heb je de straps waar je dan je batterij in kan doen. Je hebt dus dan de standaard batterij, maar je kunt natuurlijk ook altijd voor kiezen voor andere accu's. Nou, ondertussen zijn de batterijen opgeladen. Maar wat ik nog wil laten zien is dat hier ook stalen aandrijfwassen beschikt. En ook aluminium schokdempers. Er zit de batterij nou in en zullen we een stukje mee gaan rijden. Dus dit is langzaam dan, hè? Ja. Ja, dus snel genoeg voor kleine kinderen. Oké. 75%. Hij is ook heel stabiel, hè? Hij valt niet om in de bochtjes. 100%. Kijk, dat is wel heel erg verschil. Ik kom er nog een keer hard voorbij. Ja. Ja, dan moeten die mensen daar niet rijden, hè? Ja. Ja. Ik had hem ook niet verwacht.
Ja, die banden die blazen ook niet op, hè? Nee. Ja, rij eens. Mooi. Dat was hem dan, de T2M Pirate XT6. Is dit iets voor jou? Deze auto is niet te gek en is beschikbaar tussen de 500 en 600 euro. Maar heb je wel een hele mooie, extreem grote auto voor. Vond je deze video leuk? Even een duimpje omhoog en tot de volgende video. Yes. Quickly, what if it's da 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 down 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 da da da